Hoe roekt de haas in het verliezen? Die vraag ik in de komende weken beantwoorden worden in het Hannemahoes. Daar zijn potjes maar rookmateriaal van jeddere tijden uitstald. Binnen een heel soort van die luchtjes die binnen nou net meer. Hè. Nou is alles maar milieuhinderwet, alles is verloren. Maar vroeger, dat kun je echt wel op een platte groentje van haas van vroeger. Hoe volle fabriekjes de wienen en die hadden alle een eigen geur, een eigen lucht. En hoe de wind je kon altijd een speciaal Haanse luchtje roeken. Lik als deze geur, puf. Zullen we ruiken? Garnalen. Ja. Herken je het? Ja, zeker. Maar niet heel erg. Maar het is niet een hele prettige geur. Het honk vroeger door de hele stad. Sommige delen van de stad herinner ik mij. Maar niet de hele stad. Dat was ook afhankelijk van de wind. Pakers, beppes en bensbank in de hele weken in het Hannemahoes nog roeken aan de potjes en rieden wat het is.